BSO de struikrovers. Goeiedag Alain. Hé, maar de scouting is toch dicht, neem ik aan, of niet? Ja, dat klopt. Mag ik vragen wat ze dan aan het doen is? Ik moet een kwart op 4 beginnen met werken. Oh. Maar de kwam ze even wat halen. Nee, ik gewoon een 2 uur moet ik hier op school houden. Want wat zien de struikrovers? Ja, dat is kindercentrum het Rovertje. En de struikrovers die spelen hier iedere dag. Nou ook. Ja, Dus ja, vanaf de, maandag. dus sinds de basisschool weer open is, Ja. komen dan kleine struikrovertjes die komen hier. Ja, die komen weer. Die mogen weer komen. Ja. De wordt er helemaal vrolijk van als ze dat zegt. Ja, maar we hebben noodopvang gehad, 8 weken lang. Dus dat was toch wel, ja, even in het begin wel allemaal spannend natuurlijk. Maar het went. Maar Toch? nu- Ja? Jawel, het went wel. Een klein beetje. Ja, dan moest... Best een juf. Ik ben juf, ze noemen me juf, maar ik ben geen juf. Hè. Die zijn op school, hè. Ah. De juf die is op school. Dik best de juf van de struikrovers. Van de buitenschoolse opvang. De BSO. Van de wezen. Hoeveel BSO-juffen zien er? We zijn hier met z'n drieën. Ja, Gezellig? en we wisselen ons nu even. Hartstikke gezellig. Wat wil ze nog meer? Alleen maar in de natuur spelen. Nou, volgens mij is het behoorlijk aangepakt hier. Ja, of dat niet? klopt. Net voor de coronatijd hebben ze hier de stoepgrens aangepakt. Ja, dat heeft de scouting allemaal gedaan. Want we huren dit inderdaad van de scouting. En dan komt Hans niet graasvel. Dus we weer lekker kunnen voetballen. Maar hoe zit dat dan? Bestaat de scouting niet meer? Jawel, maar die hebben afgelopen week bericht gegeven dat ze door de corona is dat bij heel lastiger te organiseren allemaal. Oké. Om groepen te draaien, want die hebben echt hele grote groepen. Hè? Maar normaal gesproken hoort je ook al van de scouting. Ja, nu sinds 4 jaar. Dus als ze er niet zitten, zit je er. Ja, precies. Ja, dat hebben ze heel goed benoemd. Want mijn fiets viel natuurlijk op. Ja. Ja, moeten we niet een beetje subtiel mee zien, Rudy, anders maken we misschien te veel reclame. Maar is dat de BSO-fiets? Nee, dat is mijn fiets. En dan duistig boodschappen mee? Alles, dat doe ik alles mee. Hebben ze ook kindjes die erin passen? Nee, ik heb zelf geen kinderen die erin passen. Oké. Nee. Maar hebben dan de kindjes van de BSO, de struikrovertjes, niet af en toe zoiets van... Jawel, Juf, jawel. kunnen we niet een keer... Dan mag ik alleen maar mee lopen. Oh, Omdat dat verzekeringstechnisch is. Omdat dat toen is gebeurd. Met de stand? Met de stand, ja. Dus gewoon voor veiligheid. Maar ja, dat is natuurlijk... voor kinderen is dit geweldig. Hè. ja, maar ik doe er alles mee. Ik doe er alles mee. Ik Ga heb je geen mee op auto, maar vakantie? Nee, ik ga er niet mee op vakantie. Nee. Hoeveel kratten beer passen erin? Geen. Ik drink geen bier. Oh, Er geeft de puin in. Nu ligt er blikken in. serieus? Daar gaat de puin in? De rest van mij in stort. Oh, ja. Ik had inderdaad heel blikken meegenomen voor in de container. Ja. Dus hoe lang heb je hem? Ik denk nog een jaar of 2. Ja. Met Dus een winwedstrijd op Facebook. Och, teug. Hij is hem gewonnen. Ja. Ja. En dus is hem volgens mij niet meer kwijt willen, of al? Nee, ik heb nu zoiets van, in het begin had ik zoiets van, bug niet aard voor op de fiets. Kaat? Ja, goed. Iedereen een normale fiets, die is hier nergens. Zo'n elektrische fiets. Nou ja, schaamt ze zich toch niet voor, of al? Nee. Ik denk dat de meeste mensen in de dorp zich nog wel kennen als... Als de ergens staat, dan weten ze dat ik er ben. Dat klopt. Ja. Wat heeft ze nou... is dat een weekplanner? Ja, en Kijk. niet. Dat had ze goed gezien. Ja. Dit past er fijn in een bakfiets. En wat ga je er nou mee doen? We hebben er alleen aan hangen, Ja? maar ja, dit is gewoon een nieuwe. Dus gewoon, geef ze de dag, op de dag zelf geef ze aan welke stapjes dat we gaan doen. Dus de handen wassen, lekker eten, spelen, fruitje, snoepje eten. En dan huis. Dat is de laatste. En, maar is dat is dat niet voor de kindjes, neem ik aan, of al? Ja, nee, voor mij. Dat is voor de kinderen, ja. Ja, maar de kinderen die allemaal al lezen? Nee, maar dat zijn met pictogrammen. Ah, de pictogrammen. Ja,
Die hebben we op school. En die hebben ze nou in de tas of zo? Ja, die hangen op dat angelbord. Oh, die hangen op het angelbord. Ja. En wat is het? Zien dat dan 2 handjes onder een kraan of zo? Het handenwas precies. pictogram? Ja, het zijn eigen foto's van momentjes die we hier hebben gehad. Dus, en die hebben we gebruikt dan voor dadelijk hier op dit nieuwe planbord. Oké. Wie had ze met de voornaam? Bianca. Juf Bianca. Juf Bianca. Ja. Maar Juf... wie laat is het, meneer? Ik ga even bedienen. Oh God. Ik vond het 4 uur aan het short. 13:50. Oh, dan heb ik nog 10. Dus Zet 4 minuten lopen. Zet ze hem op de hoogste stand? Nee, dan loop ik gewoon lekker hier. Hè. Oh, ja? Dus tussen de... Hoeveel minuten lopen is dat? Nou, ik denk 2 minuten. Oh, oké. Ik ben snel. Oh, maar dan komt dat heel fijn uit. Want ik denk dat we nu een minuut of 7 bezig zijn, dus over 4 minuten zien we kloor. Dus dat is perfect getimed. Maar je kwam niet voor de struikrovers, hè? Nou, wij worden net door bij Gerrit. Bij meneer Hille, ja. Ja, bij meneer Hille, Gerrit Cadillac. Ja. Gerrit is er niet. Oké. En Dick was net langs gefietst. En toen zit van, moest eens kijken tussen de buim door is wat aan de gang. En dat is een leuk tafereel. Is inderdaad ook Ja. een leuk gebouwtje. Ja, is die leuk. En wisten Dat we ze veel. kunnen zien. Ehm, Of mag dat niet? nou, van mij mag dat wel, als we dat Op met... afstand, ga je dat daar? Op afstand. Als ik het leeg aan maak. Ja. Ja, nou, dan kunnen we ook de symbooltjes zien, namelijk voor het handenwassen. Ik ben zelf wel erg benieuwd. Oh, hoe gaan we dit nou doen, juf Bianca? Doen we dit zo? Ja? We zijn heel creatief. Oh, kijk. Is dat? Heel goed. Oh, maar hier kunt ze het wel gezellig maken. Ja, is dat wel gezellig, ja. Is dat een echte open haard? Nee, het is hier op straat. Oh, stroom? Oh, dat is een sfeer. Ja. Dit is eigenlijk zo'n beetje waar we spelen. En waar is nou de andere weekplanner? Die ging hier. Ah, kijk. En die is wel aan vervanging toe. Dus er zelfs een kwiet. Een kapstok. Ja, jas ophangen als ze binnenkomen. Ja. En wat is En, dit? Dat is het speulen. Ja. Dat is het snoepje. En dat is dat we gaan poetsen, dat we samen op gaan ruimen. En dan gewoon een hoes. Dus degene die wat we missen, die wordt daar zoeken. Is dat het Want dat is het handenwassen? fruit eten. Nee, Oh, op het fruit moment dat eten. ze dadelijk komen, gaan we fruit eten samen. Dus dit hier ze halen Ja. dadelijk. Ja. En dan kom je in een soort van polonaise. Kom je hier naartoe. Want hoeveel kindjes zijn het? Ik heb er nog maar 4, want het is woensdag. Dus het is rustig. Ja. Maar door de coronatijd hebben we alle locaties op, hè. Aha. En dat we even noodgedwongen niet met de busjes rijden. Oké. Want normaal vervoeren we de kinderen gewoon op alle locaties gewoon ja, echt de kinderen halen. Is er heel veel veranderd? Nou, ja. In de BSO, veel Ja. de crisis en... Ja, ik vind, nou, de kinderen die we eigenlijk hebben, ja, die komen dus nog hier niet. Die gaan bij de dichtstbijzijnde BSO gaan die waar ze naar de school gaan, dan gaan ze ook naar de BSO van ons. Hmm. En gelukkig hebben we er 5. Dus die komt ze ook wel eens op andere... Ja, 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 5 locaties. ja. Wat is de leukste? Ja, deze, want hier werk ik het meeste, hier werk ik 4 dagen. Oké. En dan is er nog 1 andere dag. En dan Dan ben ik op de hoofdlocatie. Normaal ben ik op woensdag is hier niks. Hey, en de kindjes, hè? Wie gaan kindjes van zo'n leeftijd met een crisis? Krijg je wel eens vragen? Juffie zit dit of juffie zit dat? Nou, we hebben een heel groot stuk gemist met dus vaste kindjes. Want die zijn allemaal thuis gebleven. De meeste kinderen zijn echt thuis gebleven. Dus die hebben heel veel van thuis uit mij gekregen. En als ik die tegenkom in het dorp, dan is het al van 2 meter, zeggen ze dan tegen mij. Oh, ja? Ik zeg, zo weet. En wat voor leeftijd praten we dan? We hebben hier kinderen vanaf 4 jaar tot 12 jaar. Oh ja, die zeggen dan dat is de tegen... buitenschoolse opvang. En die zeggen dan tegen die van... hey, Ja, 2 meter. Ja, want tenminste die kindjes waar ik aan tegen ben gekomen, ja, daar werken ook de ouders van in de zorg en het ziekenhuis. Dus die doen dat heel... die kregen dat van thuis allemaal mee. Oké. En die werkt zonder kapjes of Ja. wat dan ook? Ja. Ik ga alle deuren open zetten nou. En dan, die komen hier gewoon zo rechtstreeks naar binnen en dan de handen wassen. En dan gewoon ik op afstand een beetje zitten. Ik verdeel ze een beetje door die grote tafel.
En dan allemaal goed de handen wassen. En toch, ja, goed als ze het getroost moeten worden, komen ze even goed op sluppen. Oh, toch? Ja, maar goed. de kop ze hem nou zelf in zonder dat ik hem hoef voor te zetten. Ja. Want dat was mijn volgende vraag. Ja. Hoe zit het met de knuffels? Ja, Als er beperk. Ja, dat werden we echt een beperk nou. Niet alleen met volwassen mensen onder elkaar, maar ja, juist wat in beroep ook, ja, kinderen komen hier bezig zitten, samen een boekje lezen, samen puzzelen. Allemaal die dingen. Ja. Maar dat zien eigenlijk ook toch wel een heel klein beetje dienkindjes, of niet? Jazeker. Ja. Na 18 jaar hier te werken, ja, is dat wel zo, ja. Dus ik hoef het niet te vragen of ze gemist is? Dat heeft ze niet te vragen. Nee. Dat heb ik nu, hebben we net veranderd maandag, want dat hong daar wel allemaal. We hebben jullie gemist. Oh. Ja, en nu is het welkom. Dus dat is dat ook Dit is nieuw. Maandag heb ik dat trend gemaakt. een altaartje? Welkom lieve struikrovers. Nou, hier een altaartje nu. Ja. Ja. Enig. En ouders komen hier niet binnen, ze zijn alleen maar met de kindjes. Nou, op dit moment. Zien er ook ouders die met bepaalde aparte eigen wensen komen nou, richting dich? Van, maar ons kind, nee? Nee. En dat is geen kepje draagst, dat is beleid of is dat die eigen keuze? Dat is, nee, dat is niet in het protocol meegenomen. Oké. Het is een stukje beleid. Denk zich dat we een tijdje vroeg kunnen? Hey. Zonder dat er weer een nee... Ik weet het niet. Ik hoop dat het nu zo blijft wie het nu is. En dat het afneemt allemaal met de zieke mensen. Nou, de tijd zal het leren. Oké. Juf Bianca, we zien kloor. Ik ga ze kindjes gaan halen. Ja, dat is fijn. Ik heb nog 5 minuten.